Goed gedaan, meisjes. Kom gezellig dichtbij. En eerst heel even vragen bij iedereen. Wie is er geslaagd voor zijn examen? Niet alle vingers gaan omhoog, zie ik. Maar sommigen hebben misschien geen examens meer. Nee, inderdaad, zo is het. Karen, wat vond je? Goh, ik vind het feit dat een groep is met zowel heel kleine als denk ik zelfs bijna dertigers of zo. Zo'n mishmash van mensen die allemaal, ik zeg het nog eens, griezelig synchroon hetzelfde doen. Dat is ongelooflijk. Het feit dat je aan je beloften hebt gehouden, dat er een jongen bij is. Top. Het feit dat je een foutloos parcours hebt afgelegd, zowel bij de audities als de liveshow, als nu weer. Het feit dat het opzwepend is, dat iedereen wil meedoen, dat het vol energie zit, dat zijn voor mijn part alle ingrediënten om een show als deze te winnen. Dat heb je goed gezegd. Ray. Wow. That's a... Daar kun je niet over, hè? Daar gerokt er niet meer over. Nee. No, I can't top what you just said. But if there's another season, I'm going to invite my family in too to cheer me all the time. You know, I've always tried to use one word to describe you fantastic people. You know, I've said great things in one word. I think you've just been constant. You are dependable. You are always there when you need to be. It's just fantastic to watch. And as Karen said, there's a boy this time, and that's very nice. Hooray for the boys. Because us girls and us boys may be from different planets, but when we get together, we make sweet music. Don't we? And I've never seen a man do the can-can before, so thank you for that. Je ziet dat het kan, hè Ray? Rob. Ja, het is altijd geweldig om naar uit te kijken, de Broevenskinder. Zoals Ray zegt, ze staan er altijd. Dat is synchroon, dat is goed, dat is ongelooflijk op getraind. Het is ook niet iets dagdagelijks. Allee, ik zou het graag een uur aan een stukjes willen zien. En zie je het er... ja, dat is heel zwaar, hè. Het is heel zwaar. Hè. Maar ja, het is... ja... Eén tip nog, ja, dat mag ik niet vergeten te zeggen. Ik heb nog één tip wel, dat is die naam, Broevenskinder. Dat zal ik veranderen. Omdat Broevenskinder, ik weet niet, ik moet altijd aan iets anders denken. Broevenskinder, ja, kippenboerderij, zoiets. Maar, dus ik zou gewoon de naam veranderen. Voor de rest, inhoudelijk is het heel goed, hè. Maar alleen die naam, dat is alles. Voor de rest... Misschien wordt de naam wel winnaar van Belgium's Got Talent 2000. Wie weet. Wie weet het maar nooit. Of dat lukt, dat zien we dan straks wel. Maar voor nu een applaus voor de Broevenskinder.